Ik zei dat het kort zou duren. Het heeft kort genoeg. Dankjewel! Oké, dames en heren, laat je nog een keer horen voor Ondrofeni. Hai man. Vrouwen, helemaal. Wow, hai man. Helemaal goed. Ja, we gaan nu naar, van al deze heren hebben nou 2 dames. De eerste dame, die, ja, dat kan ik zeggen. Ze is geboren uit een gezin van 3 broers en 3 zusters. Ze koos niet voor de traditionele islam, maar koos voor het